Aan de ene kant willen ouderen graag naar grotere plakken, omdat daar verzendings en bereikbare zorg is. Aan de andere kant moeten de ouderen zo lang mogelijk zelfstandig wonen blijven. Er moet naar een creatieve oplossing gezocht worden. Ja, uit het oogpunt van efficiënte zorgverlening is het aan te bevelen om wat meer te concentreren in de plakken. Aan de andere kant, er zijn natuurlijk ook mensen die dat gewoon absoluut niet willen en die daar andere manieren van bedenken om toch die zorg te krijgen. Ook de woningcorporaties zullen uitdenken over hoe de woningmarkt wel loskomt. Nou, we zorgen nou bijvoorbeeld dat op dit moment senioren langer in hun huis blijven omdat ze hun woning net kwijt kennen. Terwijl aan de andere kant jonge mensen net moeilijk een huis vinden kennen. Omdat ze in starterswoningen blijven. Dus je zou steeds kennen van als je daar een soort uitruil of bevordering kennen, dan zou die terugstroming op de woningmarkt bevorderd worden kennen. De komende tijd zal meer onderzoek nodig wezen.